Zuidwest-Friesland krijgt er een nieuwe vaarroute bij. Het nieuwe traject krijgt de naam Ruitmaarroute. Er rint van de Bols de Veert naar het zuiden en passeert er bij het dorp Westhim. Mogelijk komt het traject ook langs Greunterp te lezen. Het college van BMW van Zuidwest-Friesland stelt er hiervoor op 9 februari akkoord te gaan met het plan voor deze nieuwe vaarroute. Het is in Keramiekmuseum het Prinsessenhof in Ljouwert voor het eerst het Chinese Ru-bakje te zien. Begin deze maand werd het Chinese Irenwerkbakje bij Tafel in de collectie ontdekt. Een vergelijkbaar bakje bracht 2 jaar op een veiling in New York haast $30 miljoen op. Het Prinsessenhof is het enigste museum in Europa met zo'n Ru-bakje. Broek Zuid bij de Jouwer zou een goed plak wezen kennen voor een asielziekencentrum. Dat zei Reense Visser van de NCPM-fractie in de gemeenteraad van de Frieske Marne. De gemeente ziet het met COA naar een plak voor een AZC, nou de opvang in Ries net teruggeeft. Nevens Visser in de gemeente eigenaar van een groot stuk groen in de wiek. Joen en vannacht meer is droeg en het ziet een hudde westenwind. Het wordt 5 graden. Morgen eerste kriesdag, zinnen, temperatuur 7 graden. Aan de kust en in het watergebied ziet een krachtige onthudde noordwestenwind.